Hi allemaal en wat leuk dat je kijkt naar deze nieuwe shopvlog. Vandaag heb ik een Kruidvat shopvlog en ik vlog met mijn nieuwe Canon camera. En ik heb sinds twee dagen een nieuwe Canon camera gekocht. En dat was Red Knight bij Mediamarkt. Dus ik heb nu echt een hele goede vlogcamera en ook voor natuurfoto's enzovoort. Normaal was die rond de €700 en nu had ik dan met een lens erbij en nog een mooie tas voor €500, dus ik ben daar super blij mee. En dan kan ik gelijk even uittesten hoe het bevalt. Ik begin gelijk met de spulletjes van de Kruidvat. Allereerst had ik inpakpapier voor €1, want ik heb straks een verjaardag binnenkort en dan heb ik voor een kinderverjaardag inpakpapier nodig. En deze inpakpapier is van Minnie Mouse en die is dus maar €1. Dat is wel een leuke. En om gelijk bij de kindercadeautjes te blijven, had ik nog een leuk notitieboekje met een kat. En die was dan €2 en dat was een gele sticker, dus die was nu €1. En het is heel leuk voor school, handig zo'n schriftje. Dus ik vind hem wel grappig. Dat is dan voor de kindercadeautjes. Dit nog als kindercadeautje, een leuke neon handschoen. Nou, er hoorde ook nog een gele sticker op te zitten en korting af te gaan. Maar dat was helaas niet gelukt, maar ik dacht ik ga ook niet voor 50 cent... weer terug. En het was heel druk bij de kassa. En ik vond ook nog een hele leuke etui. Namelijk deze met zebra print. En dan een beetje leuke roze en groen. Een gouden ritsje. En er staat op Boho Chic. Chic. Dus en het is van Boho Chic. Een leuke etui voor school. En die was nu €1,80. En er ging ook nog eens 50% af. Dus ik had hem nu voor 90 cent. Dan had ik ook nog als kindercadeautje een Freeks wandhaakje giraffe. En dat is van Freek Vonk, van, die al die zeg maar, programma's maakt voor de natuur en zo voor kinderen. En dat is een heel grappig ophanghaakje. Kijk, een giraffje. En het giraffje zeg maar, die kan je dan zelf van dat plaksel aan doen. En dan kan je hem in de kinderkamer ophangen van hoe geinig. En die was €3 en nu was die maar €1,50. Dus dat is ook echt niet duur. En dan had ik nog voor mezelf scheerschuim van Gillette. En die was, even kijken hoor, €3,40. Maar dit is, lijkt me een hele lekkere. Het is met aloe vera en het is sensitief, zeg maar. En deze was €3,40. Maar als je dan zeg maar twee kocht, dat is actieproducten. Dan kreeg je nog Ariel Pots erbij. Dus ik dacht, hey, dat is wel handig van die wascapsules. En ik moest sowieso scheerschuim hebben. Ik denk, nou ja, dan heb ik in ieder geval één op voorraad. Ook omdat het coronatijd is. En het is ook wel leuk dat je dan nog iets er gratis bij krijgt. Bij de Kruidvat vind ik dat altijd wel leuk. En ik had ook nog voor €8 lekkere haarmaskertjes meegenomen. En ik ben altijd gek op Gliskuur van Schwarzkopf. En ik heb deze twee gekozen. En het is Protection 2-in-1 masker. En het is zeg maar voor, even kijken. Meestal staat het op, oh ja, voor lang haar gewoon. En die andere is voor gespleten haarpunten, die lichtrol was er zeg maar. En ik vind het altijd wel heel erg lekker ruiken, deze maskertjes. En nu was het dan 1 plus 1 gratis. Het ruikt echt heel lekker. Echt heel fijn geurtje. Een beetje amandel, een beetje zoetig. Deze is eigenlijk nog wat zoeter, zeg maar. Echt heerlijke geur. En je haar ruikt dan altijd zo heel lekker daarna. Wat ook wel leuk is, ik heb zelf navelpiercing. En je had zeg maar op alle zilveren artikelen van Kruidvat, sieraden, 25% extra korting. Deze was €9,99. Dat is een hele leuke navelpiercing. Ik moet even kijken of, die hem ook zo was, of je hem scherp ziet als ik hem zo hou. En deze navelpiercing, daar ging nog korting af. Even kijken hoor, daar ging nog €2,50 vanaf. Dus dan heb je voor zo'n klein bedrag een hele mooie, echte zilveren navelpiercing. En ik wou ook nog wat nieuwe mondkapjes. En bij Kruidvat is het altijd wel weer zo, vooraan hangen vaak allemaal dezelfde kleuren. Maar als je even goed tussen kijkt,
heb je ook nog meer kleuren. Dus toen vond ik in één keer deze, vond ik wel heel leuk. En ik vind hem ook wel hip. Ik zal hem even laten zien. Dit mondkapje. Ja, mijn oor die gaat even raar zitten. Maar het voordeel is, je kan met deze kan je hem weer strakker of losser doen. Dus er zit wel een handig elastiekje bij. En ik had nog een textielgezicht mondkapje. En die, die past eigenlijk iedereen wel, zeg maar. Staat geen maat op. Maar deze vond ik wel heel fijn, zeg maar. Omdat het materiaal, zeg maar, wat zachter is. En die had ik al in een soort pantenprintje een keer eerder laten zien van een Crowdfox shopvlog. Kijk, en het is een heel lekker fijn stofje. En hij zit heel lekker. Deze vind ik echt wel een van de fijnste mondkapjes. Ik zal nog even laten zien. Kijk. Zo, en het stofje is gewoon lekker een beetje zacht. Dus dat is wel fijn. Ik hou normaal echt wel van een beetje leuke, vrolijke mondkapjes. Niet een beetje van die saaie. En dit is dan wel een beetje een hele mooie kleur blauw. Dus hier ben ik wel blij mee. Nog een extra mondkapje. En die was trouwens 1,50. Oh, en ik was vergeten te zeggen, deze was 2 euro. Dus dat is ook echt niet duur. En ik had nog een paar andere dingetjes gescoord bij de Kruidvat. Ik had best wel veel gele stickeracties ook nog. Eigenlijk heb ik altijd wel iets met 1 plus 1 gratis. Of ik heb een gele stickeractie. Of ik heb nog iets anders. Kijk, mijn hond. Die zie je ook hieronder. En die zo. Ben je ook op de vlog? Hij ligt op de bank, die dikke boef. Ik had nog een bandeau. Dat is zeg maar, die kan je zeg maar hier zo omdoen in plaats van een BH. En er zit helemaal zeg maar geen kussentjes in of niks. Het is een hele vrolijke zalmkleur. En ik vond hem wel heel erg leuk. En die was echt heel goedkoop. Die was nu maar 1,50 en normaal 3 euro. En ik had een gele sticker. En normaal was hij nog in zwart en wit. Nou, dat is one size. Dus goed is, kan iedereen dit wel passen. Maar als ik het niet pas, geef ik het wel weer weg. In ieder geval kan je het ook desnoods nog als soort haarelastiekje gebruiken of zo. Ik ben altijd wel dat ik denk, hey, als dit niet werkt, wat kan het dan voor? Nou, en ik had ook nog een Purol lippenstick duo pak staat erop. En dit is volgens mij een limited edition. Deze van Purol. En die was 4 euro en nu 2. En ik heb eigenlijk zelf nog niet eens eigenlijk bekeken, moet ik zeggen. Ik had hem nog niet eens opengemaakt. Dus ik ga hem nu ook maar even openmaken om te kijken wat erin zit. En er zit gewoon zo'n neutrale lippenbalsem, is dit. Hij ruikt gewoon lekker neutraal. En twee stuks gewoon, zeg maar. Dus het is gewoon handig dat je gelijk twee hebt. Kan je één aan je partner geven bijvoorbeeld. Of je geeft hem aan een vriend of vriendin. Er zitten twee in. En dan had ik nog een hele mooie highlighter van Catrice met Chloe. Die was 5 euro en die was nu 2,50. Deze. En dan kan je zeg maar op je gezicht doen. En ik vind hem wel heel mooi. Lijkt wel een soort bronskleur. Maar er staat op highlighter, maar ik vind het meer een brons. En ik zal het even op mijn vinger laten zien hoe het eruit ziet. Het is wel mooi voor je gezicht. En als laatste had ik nog een foundation. Dat is dan het laatste. Of van de kleine artikelen. Ik heb nog wel één ander ding om te laten zien. Ik had een foundation gevonden. En er staat op True Skin Hydration Foundation Longwear. Deze was, even kijken hoor, hij was nu 7 euro was deze. Ik hoop dat hij een beetje scherp staat, want het is nu voor het eerst dat ik hiermee vlog. Oh ja, het is wel mooi scherp zo. En het is de kleur 002 Neutral Ivory, want ik heb een lichte huid, dus ik denk dat is wel mooi. En wat er achterop staat, staat alleen maar in het Engels, in het Duits en het Frans. Maar True Skin But Better, Hydration Foundation with Hyaluronic Acid and Butter. Oh, watermeloen zit er ook in, olie, zaadjes. Watermeloen, zaadjes, olie, oké. Okay. Dat zal vast wel lekker ruiken, dus dat is wel een leuke... Dat heb ik nog nooit in foundation gezien, dat een beetje zo'n lekker geurtje zat. Meestal ruikt het niet echt bijzonder.
medium to high coverage with a comfortable skin feel. Nou, het is ook niet op dieren getest. Dat vind ik ook wel heel goed. En nou ja, het is de True Skin collectie van Catrice. Maar die was dus gewoon wel 7 euro. Maar ik dacht, ik wil die eens uitproberen. Nou, dit waren dan alle artikeltjes van de kruidvat. Die scheerschaam was dus, had ik dus 2 van. Met wel 2 dezelfde. En die glitzkuur had ik dus, 2 verschillende maskertjes. En ik had dan ook nog gordijnen. Want ik heb zelf zeg maar heel veel ramen. En dan is het heel snel koud. En ik vond voor 20 euro hele goede gordijnen. En het zijn ook nog verduisterende gordijnen. En het is zeg maar voor op een rail. Inclusief plastic ophanghaken en strijktape. En ik heb de kleur donkergrijs. En ik heb 2 pakken genomen. Want in 1 pak zitten 2 gordijnen. Dus ik dacht, als ik dan 1 pak doe, heb ik dan genoeg? Nou, de maat had ik laatst opgemeten. En toen bleek dus dat ik 2 pakken nodig had. Dus heb je voor 40 euro heb je supermooie gordijnen. Dus binnenkort moet ik dat even regelen. Dat ik die gordijnen kan ophangen. Nou, dit waren dan alle spulletjes van de kruidvat. Ik heb in ieder geval 30,60 euro aan actiekorting gehad. Ik ben heel erg blij met alle artikelen. En nou ja, wat ik nog eigenlijk had gekocht en wat al in huis had, wat ik nu niet meer kan laten zien, is handzeep van Palmolive. Die waren 1 euro nu en die zagen er ook heel leuk uit met een leuke bloem op de voorkant. En ik heb dan altijd van Bolletje heb ik van die granenkoekjes met rood fruit. Die zijn 1 euro. Dat is echt een goede tip als je snel lekkere trek hebt. Maar je wil niet ongezond doen, heeft Bolletje hele lekkere koekjes. En nou ja, die wasmiddelpots, die zijn normaal nog 9,50 euro. Dus het is wel heel leuk als je die erbij krijgt. Ik moet dus even lekker mijn hond aan het kroelen, die is echt super schattig. En ja, wat ik dan eigenlijk wel het leukst vind van al deze items, zeg maar. Dat is toch wel, zijn toch wel de gordijnen, daar ben ik echt wel heel erg blij mee. En ik heb zeg maar ook weer 115 punten verdiend. Bij Kruidvat kan je dus op punten sparen en daarvan kan je dan weer of korting krijgen of ik geloof een dagje uit hebben ze en je kan het ook besteden aan bladcadeau. Maar je kan dus in ieder geval punten sparen bij elke aankoop die je doet. En ik heb het wel eens gebruikt om korting op koffiebonen te krijgen. Dan heb je bijvoorbeeld 2 zakken voor 5 euro of zo. En bijvoorbeeld met de kerstpostzegels kon je dan 2,50 korting krijgen. Dus dat is altijd wel leuk. Nou, vond je deze shopvlog nou leuk? Doe even dat duimpje omhoog. En ik ben heel benieuwd wat jullie van al deze items vinden. En van de beeldkwaliteit. Omdat ik het eerder met mijn telefoon filmde. En ik heb dus nu een Canon EOS. En ja, het is echt gewoon een hele fijne camera. En ik hoop gewoon ook echt dat dat ik de komende tijd heel tevreden ga zijn. Maar het mag ook wel met zo'n aankoop. Als jullie het leuk vinden, wou ik nog een vlog maken over de Canon camera. En dan echt laten zien, zeg maar, over deze camera. Hoe die werkt en wat de voordelen zijn enzovoort. Hij is in ieder geval heel klein, licht en compact. Dus je kan hem heel makkelijk meenemen. Ik wens jullie nog een hele fijne dag, fijn weekend. En leuk als je nog een reactie achterlaat op deze vlog. Ben je nou nog niet geabonneerd en vind je mijn vlogs leuk? Doe dat dan eventjes, het kost helemaal niks. En nou, verder, de meldingen kan je nog even aanzetten en zo mis je ook nooit meer een vlog. Dit was het dan weer. Groetjes, Hot Stuffer Ladies. Doei!